Dit is Sexy Friesland. Wij binnen alle keren Friesk. Nou ja, behalve taaien. Wij binnen benijd. Wat maakt het Friesland nou echt sexy? Jim bepalen wat wij testen. Nou Greta, is nog wat leuke reacties aan op Facebook? Jazeker, Twitske die vindt Frieske season lekker. Ja, dat is ik wel iets waar we rustig op bezig kunnen, denk ik. In de steef van butterbread en cheese? Nou, dat lijkt net heel erg van de hand, maar het is wel echt Friesland. Nou, dat lijkt me hartstikke smarig, hè? Echt? Ik weet het net. Wat is het? Kerst er wat lekkers, mamaatje? Ja, let het uitzieken. Kennen je maar boter, brie en green cheese? Ik echt wat lekkers, maatje. Wij benieuwd in januari. En onze Mark die zal jullie testen als boter, brie en green cheese ik echt lekker is. Ja, ik ben heel benijd. Succes Mark, wij gaan Succes. gewoon naar het terras. Goed Wij zo. gaan lekker op het terras zitten. Dit is Chitte, de chefkok van de Prinshaven in Jennewaard. En wij zijn heel benijd dat we nou een lekker hapje maken kunnen van boeterbreed en green cheese. Zeker ken dat. Nou, ik ben heel benijd. Zeg jij wat van je maatje? Nou, graag. De benaming van de green cheese komt daar ook bij Grutte Pier bij. Grutte Pier dat is een echte Friese kruisheld. Die komt uit Kimswerdwijk. Die had een slagzin, zeg maar, of een uitspraak. En die liet de meesten uitspreken. Had hij bijvoorbeeld in Friesland wien. Dus dan moesten ze zeggen van boeterbreed of green cheese, wat dat het 6 keer in de te Fries. En als ze dat goed konden zeggen, dan weer het vriezen en dan konden ze dus verder. En anders kregen ze, wilden ze op het hoofdtros een grote zwaard. Dat weet wel een mens dus. Dat is zeker meens, ja. Nou, hè, zo wordt het binnen zeker wat het hier dan heel, Ja, zeker. heel gruwtje. Het is een beetje een smaakcombinatie van alles. Boeterbreed en green cheese. Juist. Als dat natuurlijk in de te Fries. Schitterend. Hey, je had er al een lekker rozeetje bij, Sukkel. Was er perfect bij. Nou, dat ligt lekker. Dankjewel. Ik ben Mag maar benijd. even binnen. Het ziet er goed uit. Ik ben benieuwd dat het zo lekker is dat het eruit zit. Dat is toe. Heerlijk. Dit wie natuurlijk hartstikke lekker. En wat vind je nou zo sexy in Friesland? Let het dus wit op een Facebookpagina en dan gaan wij hier nog even terug. Proost. Proost jongens.